leuk dat jullie kijken naar mijn derde filmpje eigenlijk. Ik ga beginnen met Maverick en Strike. En ja, nu gaan we even zien hoe ver die schiet. Ik moet hem eerst even laden nog. Oh, even laden. Oh, er zijn namelijk 5 pijltjes. De eerste ligt daar. Ik weet niet of je het goed kunt zien, maar de tweede iets dichterbij. Ja. Nu hebben we nog 3 pijltjes. Weer wat dichterbij. Ja, die ligt daar. Dat ging een beetje verkeerd. Die is ook dichterbij. Nou, en nu gaan we tellen. Nou, de eerste 1. De eerste is 2 meter. 3, 4. De tweede is 14, 15, 16, 17. De laatste is 17 meter. Ik pak even de pijltjes. En ja, hier heb ik nog een deploy. En ja, die ga ik nu even laten zien. Dan gaan we gelijk beschieten. Deze. Dit is de deploy. Even op de grond. Dit is de deploy. Ja, ik heb dat voorste ding zelf aangedaan, maar oké. Nou, nu gaan we zien hoe het met die deploy schiet. Hier zit helaas geen ammo in. Hier zit geen ammo in, dus dan ja, dat is jammer. Oh wel, er zit wel 1 ammo in. Ik dacht even dat geen ammo in zat. Excuses. Nou, nu kunnen we er wel. Er zitten 3 pijltjes in, maar we hebben bijgevuld. Nu de tweede. Oh wacht, er zit wel 1 pijltje in. Dan gaan we, ja, er zit 1 pijltje in. Dan gaan we nu een andere. Kijk, nu met de andere ammo. Die is perfect. Nou, ik had eigenlijk maar, ja, dit is eigenlijk alles. Nou, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En ja, ik hoop dat jullie de volgende keer weer naar mijn filmpjes gaan kijken. Doei! Bedankt voor de wacht. Bedankt voor het kijken.